Like deze video sneller dan dat ik mezelf een hand geef. Nice. De eerste Roblox-speler. Wie zou dat zijn geweest? Kan ik daar niet achter komen? De eerste Roblox-speler. Wow, is dit hem? Wacht even. Het ziet er naar uit van wel. De eerste Roblox-speler. En alles wat hij heeft zijn twee Roblox-petjes. Nul vrienden, nul volgers, volg niemand. Dus dit moet een van de oudste accounts ooit zijn. Ach ja, nu we hier toch zijn, laten we hem een vriendschapsverzoek sturen. Maar Roblox bestaat al zo lang. Zou hij het spel überhaupt nog wel spelen? Dat lijkt me eigenlijk best wel een eer. Om de allereerste speler te zijn in Roblox. Maar wat zou dan zijn naam zijn? Ik bedoel, de eerste Roblox-speler. Dat is toch niet zijn echte naam? Oké, laten we eerst even een huis kiezen. Wow, wat zag ik nou? Hè? Ik zit in een privé-server. Wat is dit nou? De eerste Roblox-speler. Wacht even. Heeft hij mijn vriendschapsverzoek geaccepteerd? Ja. En ik ben zijn enigste Roblox-vriend. Wauw, dit is zo gaaf. Ik wil hem zoveel vragen stellen. Oké, hij is waarschijnlijk thuis, want dit huis stond er net nog niet. Hallo? De deur is open. We kunnen wel even een kijkje nemen. Hallo? Aangenaam, ik ben DutchTuber en jij bent de eerste Roblox-speler? Wauw, ik heb zoveel vragen. Hoe was Roblox vroeger? Kan ik niet vertellen. Oh, kan je dat echt niet vertellen? Ik ben zo benieuwd. Ik kan het alleen laten zien. Ja, graag. Maar dan heb ik een ander huis nodig. Maar je hebt deze al gekozen. Oh nee, wacht. Ik stond op het punt om een huis te kiezen. Zeg maar welke je nodig hebt, dan kies ik die. Huis 13. Huis 13, is dat niet die ondergrondse? Komt voor elkaar. Wacht hier. Oh my gosh. Gaan we dan echt te zien krijgen hoe Roblox 15 jaar geleden was? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Oké, dat is deze. Maar wacht, waarom dit huis? Dit is een soort van het geheime huis in Roblox. En het wordt vaak gebruikt door creepypasta's. Nou ja, we hebben hem. Laten we hem snel ophalen. Wacht, wat? Hoe kom jij daar nou weer? Hij zegt, volg mij. Oh, ik kom al. Oh man, ik ben zo benieuwd wat hij me als eerste gaat laten zien. Ik ben vooral benieuwd naar Brookhaven van vroeger. Wat doe je hier? Je wil de oude Brookhaven zien, toch? Oh, ja, ja, zeker. Maar voordat we verder gaan, wat is je naam eigenlijk? Want ik denk niet dat je letterlijk de eerste Roblox-speler heet, toch? Roblox. Roblox is mijn naam. Oh, wat gaaf. Dus omdat je de eerste Roblox-speler was, was die naam nog niet bezet. Je bent letterlijk vernoemd naar het spel. Oh, hij gaat al. Oké, ik ben benieuwd. Wat gaat hij doen? Waar is hij mee bezig? Hij zegt, haha. Wat is er zo grappig? Oh, niks. Haha. Maar nu lach je weer. Oh, weet je, laat maar. Ik wil Brookhaven van vroeger zien. 3. Oh, hij telt af. 2. 1. Succes. Hoezo? Wow. Dus dit is Brookhaven van vroeger. Een ander restaurant. En bij de span heb je een bord met items. Is dat nou letterlijk? Oh my gosh, de banhamer. En dan hebben we hier de arcade. En zelfs de Roblox school. Wow, het ziet er allemaal zo anders uit. En wauw, je kunt hier niet eens in. En kijk, er is nog een speler. Oké, volgens mij gaat ze een optreden geven. Oh. Wacht, wat? Zag ik dat nou goed? Was dat de eerste Roblox speler die haar verbande? Ik ga er vandoor. Wat hoor ik nou? Oh nee. Oké, Roblox, ik heb het wel gezien. Ik wil graag weer terug naar Brookhaven hoe het was. We zijn nog niet klaar. Hoezo? Je hebt me Brookhaven van vroeger laten zien. Nog niet helemaal. Nog niet helemaal, maar dit is Brookhaven van vroeger. 3, oh nee, 2, hij telt weer af. 1, veel succes. Wacht, dat meen je niet. Hij heeft me zo ver het verleden ingestuurd dat Brookhaven hier nog niet eens gebouwd was. Ik bedoel, we zitten in de map waar Brookhaven staat zoals we het nu kennen. Alleen, het was er nog niet. Wat moet ik doen? Ik kan hier toch niet blijven? Er is hier ineens een wc. En er zijn geen taco's. Sorry Bob, maar ik vind een wc iets belangrijker. Oké, weet je, misschien maak ik me te veel zorgen. Hij wil me gewoon laten zien hoe Brookhaven vroeger was. Niks mis mee. Daar is hij. En hij loopt naar me toe. Hij zegt, veel beter zo. Je bedoelt het weer zeker? Ja, de zon is er. Nee, Roblox, Brookhaven. Je vindt dit beter dan de Brookhaven van nu, maar er is niks. En zo ken ik het. En zo wil ik het. Ha, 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 ha. Oh, dat is een gemene lach. Ha, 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 ha. Ja, ik moet mijn gemene lach nog trainen. Je hebt me erin geluisterd. Je hebt mij dat geheime huis laten kiezen. Zodat jij dit met Brookhaven kan doen. Eindelijk, je hebt het door. Ja. Natuurlijk. Oké, luister. Ik kan me voorstellen dat je Brookhaven van vroeger mist. Maar er is niks te missen hier. Er is wel een manier. Er is een manier om terug te gaan naar Brookhaven zoals het echt is? Oké, vertel. Wat moet ik doen? Mijn veters strikken? Ik heb 3 challenges. Bijna onmogelijk. Oké, vertel me meer. Haal je ze, krijg jij je zin. Zo niet, blijft het vanaf nu zo.
ik neem je uitdaging aan. Challenge 1. Oké, en dat is... Oh nee, dat meen je niet. We moeten steeds het juiste pad kiezen. Alleen, er zijn steeds meer keuzes. Oké, geen probleem. Is het rood? Het is rood. Oké, perfect. Nou, dan hebben we rood en oranje. Hebben we allebei al gekozen. Dus dan is het nu geel niet. Wacht eens even, zie ik dat nou goed? Ik heb een vliegend tapijt bij me. Dat is waar ook. Ik heb dit spel al eens een keer eerder gespeeld. En toen heb ik vals gespeeld. Want dat is zeg maar wat ik doe. Als je mijn Roblox-video's kent, dat is wat ik doe. Met andere woorden, al deze moeilijke keuzes die hij ons wilde laten maken, die eigenlijk onmogelijk zijn, kunnen wij nu in één rechte lijn overslaan. Ik wil zijn gezicht wel eens zien als hij dit weet. Of nou ja, hij heeft gewoon een glimlach, dat is een skin, dus hij gaat niet echt anders kijken of zo. Maar je snapt wat ik bedoel. Let's go! Oké, we gaan de portal in en we zijn weer terug. Oké, goed gedaan. Hij weet niet dat we hebben vals gespeeld. Hey, je hebt me geen regels gegeven bij deze challenges. Dus vals spelen of niet, ik heb het gehaald. Slim hoor, zegt hij. Maar maak je klaar voor... Voor wat? Voor een tosti? Challenge 2. Oh ja, tuurlijk. Ik bedoel... Nou, ik heb gewoon zin in een tosti. Oh. Oké, laat me raden. We moeten deze trap beklimmen. Dat is een makkie en ik ga niet vals spelen. Want dit is zo makkelijk... Oké, dit duurt veel te lang. Ik ga vals spelen. Ik bedoel, er moet toch een manier zijn om dit sneller te doen. Het is een trap. Oké, met een leuning. Want ja, dat is meestal wat een trap heeft. Anders val je dus. We hebben trouwens wel een paraplu. Kan ik daar iets mee? Oh, dat is handig. Die kun je vastpakken als je valt. Want dan val je langzamer. Oké, er staat een balk bovenaan in beeld die aangeeft hoe langer... Ik heb hier geen zin in. Oké, wacht even. Er is wel een winkel. Oh, kijk, allemaal leuke dingen. Wat zal ik kopen? Oeh, er is een banhamer. Nee, wat ik denk ik nodig heb is een vliegende pijp. Maar die is duur. Zullen we anders een jetpack nemen? Ik bedoel, dat is zo handig. Oké, dus ik heb er nu een jetpack bij. Maar werkt dat? Oké, dat werkt. Dat is best wel handig. Ja, het is niet echt meer traplopen nu, maar het is eerder trapvliegen, als je snapt wat ik bedoel. Want ik vlieg, ik heb een jetpack. Oké, we moeten wel rekening houden met onze fuel. Dat is dus brandstof. Als die op is, dan kunnen we niet meer vliegen. En dan vallen we naar beneden en dan ga ik toch echt even die tosti maken. Oh nee, ik ga eerst Roblox redden, maar daarna ga ik die tosti maken. Oké, volgens mij zijn we er al bijna. Ja, mijn gemene lach is nog steeds niet echt heel goed. Oké, we zijn er bijna. Ik ga wel het laatste stukje zelf lopen, zodat ik mezelf een schouderklopje kan geven. Dus vanaf hier. Oh, dat was langdradig en moeizaam en stug. Maar ik heb het gehaald. En als ik dan nu tegen de Lucky Block aansta, ben ik weer terug. Oké, dat had ik niet verwacht. Goed om te horen, want ik heb nog maar één challenge te gaan. Sorry daarvoor. Challenge 3. Oh, wacht maar, ik moet nog even naar de wc. Ah, oh ja. Ik ken dit. Dit is een zogeheten stut jump, waarbij je dus moet springen. Niet stilstaan, want dat werkt niet. Oké, we moeten springen. En steeds als we springen, dan komen we een stukje dichter bij de bovenkant van deze toren. Maar Job, dat is toch makkelijk? Nee, dat is het niet. Want kijk maar. We hebben een probleem. Tenminste, als je eerlijk speelt. Maar ik speel oneerlijk. Nogmaals, we doen het voor Brookhaven. Kom op nou. Kom op. No way. 3, 2, 1... We zijn weer terug. Oké, Roblox. De eerste Roblox-speler. Ik heb het gehaald. Sorry, je bent te laat. Te laat? Hoe bedoel je? Het brood. Het is al op. Ah, man, dan kan ik nog steeds geen tosti maken. En hoe zit het met Brookhaven? Oh ja, dat is geen probleem. Echt? We zijn weer terug. Graag gedaan. En ik heb nog wat voor je. Oh nee, is dit het spannende moment in een film waarbij het toch weer fout gaat? Oh, je hebt een tosti voor me. Oh ja, abonneer voor meer. En adios.